Koelköpje ben ik geboren. Een koelköpje zo wie het leeft. Hoe we het over gehad hebben, dat zie je. Oké. Oké. Dames, hartstikke bedankt dat je dit weer voor ons hebt willen doen. En je maakt nu met zo'n veel receptieboek overhandiging. Ik snap het al, je zegt die 2 microfoons. Nou, ik hou niet dat mensen voor je verkopen. We hebben er één speciale gelegenheid hier nog. En dan gewoon voor over op de uitbreiding van de Prinsbal. Dus de winnaar van de slager, die kennen zich al langzaam klaar. De winnaar van de slager. Ja, kom maar. Mario, wat is er klaarstaan? Een koelköpje ben ik geboren.